belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Financiën Javier Silvania zegt dat het moeilijk is voor de overheid om in te grijpen in het CMC. Hij reageert op berichten dat de werknemers binnenkort zouden moeten worden gekort op hun arbeidsvoorwaarden. Hij zegt dat het niet goed is dat de directie van het CMC een hoog salaris heeft, hoger dan de gestelde PISA-norm, en de werknemers moeten inleveren. Maar tot nu toe is het voor de overheid lastig om daar daadwerkelijk wat aan te doen. Silvania heeft gisteren overleg gevoerd met vakbond CBV en houdt de situatie in de gaten. Vakbond CBV, die de werknemers in het CMC vertegenwoordigt, vindt dat er zo snel mogelijk duidelijkheid moet komen over de situatie binnen het ziekenhuis voor de werknemers. Er heerst nu onzekerheid. Er wordt verwezen naar een informatiesessie op 11 oktober. Maar wat de vakbond betreft moeten de werknemers zo snel mogelijk te horen krijgen wat het CMC van plan is met de werknemers. Onzekerheid is slecht op de werkvloer, aldus de CBV. Curaçao heeft gisteren te maken gehad met een tropische storm en dat leidde op verschillende plaatsen tot overstromingen. Dit is een gevolg van de hevige regenval. Op verschillende plaatsen op het eiland was het verkeer niet goed begaanbaar. Toeristen in Punta moesten schuilen voor de regen en vissers hebben hun boten aan kant gehaald. Voor de rest viel de schade gelukkig mee. Alles wordt duurder in het leven, ook de kosten voor de gevangenen in de SDKK-gevangenis stijgen langzaam. Minister van Justitie Shelton Hato heeft daarvoor het kantinegeld verhoogd van 500 naar 750 gulden. Dat betekent dat gevangenen meer kunnen besteden in de kantine in de SDKK. Volgens Hato is dit normaal beleid en heeft het te maken met de stijging van de kosten in de hele samenleving. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De vakbonden APVO, NAPB, STSK, Straf, SAP en Doen, die vorige maand zich verenigd hebben om te zorgen dat de overheid geen 12,5% gaat korten op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren, stelt dat ondanks gesprekken in de afgelopen weken met de overheid er geen akkoord is. Een algemene vergadering onder werktijd voor ambtenaren is misschien de volgende stap. De vakbonden betreuren het dat er nog steeds geen duidelijkheid is en dat nog steeds de kans bestaat dat de overheid gaat korten. Oud-minister Merlin Alcala-Wallé trekt haar hoger beroep in. Dat meldt de Extra vandaag. De rechter had eerder bepaald dat ze de integriteitswet had overschreden door bepaalde informatie te achterhouden toen ze benoemd werd tot minister. Alcala-Wallé was het er niet mee eens en begon een traject van hoger beroep, maar heeft nu ervoor gekozen om dit stil te leggen. Maandag 10 oktober vindt er op het Brionplein een eerbetoon plaats aan Seth Wright. Verschillende muzikanten komen bijeen om 22 nummers van Seth Wright ten gehoor te brengen. Seth Wright zelf heeft meer dan 200 nummers geschreven. Het eerbetoon begint om 6 uur 's middags. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.